Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Motorkledingstore. De motorkledingstore voor elk type motorrijder. Met vestigingen in Capelle aan de IJssel, Breda, Vianen en Eindhoven. De Motorpodcast. Passie voor motoren. Met Dennis Cusé en Peter Kroon. Aflevering 34 van de Motorpodcast. De nummer 1 podcast voor motorliefhebbers en motorrijders. En vandaag zijn we een keertje niet in ons vaste clubhuis. Ons motorclubhuis, de studio in Hilversum. Nee, we zijn vandaag in Amsterdam. Gezellig juist een keer de studio uit, op locatie. Ja, want vandaag zijn we te gast bij een man die je zou kunnen kennen van de televisie. In het verleden heeft hij kinderprogramma's gepresenteerd. Maar vandaag de dag is hij vooral een tv-reiziger. Dat wil zeggen, hij maakt televisieprogramma's over reizen. 3 op reis om precies te zijn. En dat doet hij steeds vaker op de motor. We zijn te gast bij tv-presentator en vooral motorliefhebber Maurice Leden. De Motorpodcast. Op weg naar de vulkaan in het binnenland. Door rivieren gestoken. Als een soort ballerina. Balanceren op de motor en alleen maar gas bijgeven. Ja, dit was niet te doen. Ik ben 15 keer van mijn motor gevallen. Hij is 10 keer van zijn motor gevallen. En hij is zelf die ervaren man daar 6 keer van zijn motor gevallen. Het leek mij heel tof om dit keer niet op een klassieke motor, maar op een adventure motor te gaan. Richting het noorden. Dat was een succes. Echt het paradijs. De vikingen die dachten dat hun goden daar woonden. Alles wat je op de weg leert moet je zo'n beetje overboord gooien voor offroad. En om daar met een zware machine over al die wegen te rijden is ontzettend pittig. En daar voelde ik op een gegeven moment echt van, oh, als mijn hart nu stopt of overkomt mij nu iets, dan heb ik echt een probleem. En dacht ik, oh, maar ik ben zo ver van de bewoonde wereld. Oh, wat heftig eigenlijk. De Motorpodcast. Achter het vizier van tv-presentator Maurice Leden. Ik wil zeggen welkom. Maar we zitten bij jou. Welkom. Fijn dat jullie hier naartoe zijn gekomen om mij deelgenoot te maken van dit motorgezelschap. We willen alles weten over de motorpassie. Je hebt veel gedaan. Je maakt documentaires. Je bent zelfs meester in de rechten, zag ik staan. Klopt, ja. Maar daar gaan we dus niet over. Nee. Volgens mij bij jouw naam reizen. Voordat we daarover hebben, de eerste vraag die we altijd stellen. Waar rij je op? Ik rij op een Triumph Bonneville. Oké, okay. Dat is een retro-achtige motor, toch? Het is een modern classic, zoals dat mooi heet. Dus geïnspireerd op de oude Bonneville. Uit de jaren 50, volgens mij, dat deze is geïnspireerd. En maar dan in een modern jasje. En dat was voor mij eigenlijk wel een voorwaarde, want ik ben relatief nieuw, beginnend motorrijder. Een paar jaar nog maar. Ja. En ik wilde wel. Het gaf mij een lekker gevoel om op een veilige motor te rijden. Dus hier kwam voor mij alles samen. Maar waarom dan een classic? Want je hebt natuurlijk ook hele moderne motoren die best veilig zijn, vol zitten met elektronica. Eigenlijk zijn bijna alle motoren inmiddels zo, hè? Dit is de perfecte match. Terwijl ik als ik jou dan zo zie, denk ik, ik vind meer, ook als ik jouw reizen zie, dan vind ik een off-road. Ja, zou ook meer bij jou passen. Ja. Ja, ik hoop in de toekomst dat ik nog een motor toe kan voegen aan mijn verzameling klinkt een beetje, klinkt een beetje groot. Hè? Maar ik zou het absoluut, zeker na mijn reis, waar ik echt dus net 2 dagen van terug ben, waar we het waarschijnlijk over gaan hebben. Zeker. dit ben ik helemaal allroad motor fan. Dus ik zou het te gek vinden om zo'n motor te rijden, maar ik kom hier net aanrijden op mijn Bonneville en het is echt gewoon het ultieme motorgevoel voor jou. Heerlijk. Ja. Oh, ja, met bijpassende helm ook. Ja, ook een retro helm. Ja, mooie wel retro helm. Ja, ik vind ook de kleding die erbij past, vind ik helemaal kloppen. En ik voel me daar gewoon helemaal als een vis in het water. Wel benieuwd wat jij dan gaat doen met de vraag, wat ga je doen met 100.000 euro? Dat horen we dan straks. Vragen we je zo. Maar je rijdt dus pas kort. Waar is voor jou het zaadje geplant om te gaan motorrijden en wanneer? Het was Rwanda een paar jaar geleden toen ik daar met een vriend van me aan het rondreizen was, de Oost-Afrika. We waren op straat. Iedereen was op straat, want het was die ene zondag of zaterdag, als ik me niet vergis,
in de maand waarop het hele land schoon gaat maken. Dat is verplicht bij wet dat iedereen één dag in de maand schoonmaakt. Het ziet er dus ook waanzinnig schoon uit. Mooi in Rwanda. Initiatief, denk ik. Het is wel heel erg geforceerd, dus daar kun je wat van vinden. Maar tegelijkertijd is het wel heel mooi dat je, als je daar rondrijdt, je iedereen schoon ziet maken. En iedereen maakt daar ook gebruik van. Denk, nou, ga vandaag eens mijn motor poetsen, bijvoorbeeld. Ik ga vandaag eens even mijn tuintje mooi maken. En dat vind ik wel heel erg mooi. Maar wij liepen daar over straat om een beetje te kijken naar het fenomeen. En opeens hoorde je echt... En toen kwamen er twee van die... ja, grote Avenger-motoren aan. Bepakt en bezakt met allemaal... ik weet niet wat ze allemaal bij zich hadden. En die reden voorbij. En het zag er zo bizar uit. Over dat oranje-rode gravel. Reden ze overheen als echte koningen van de weg. En toen dacht ik wel... Dit wil ik ook doen bij de reisprogramma's die ik maak. Ja. Dit is zo tof. Ja, het ziet er zo waanzinnig uit. Zo'n gevoel van vrijheid. En aan die banden te zien, kreeg je meteen het gevoel van... Maakt niet uit wat voor soort weg zij tegenkomen. Ze gaan eroverheen. Ja. En zo is het een beetje begonnen. Omdat ik in eerste instantie dacht van... motorrijden lijkt me heel erg leuk. Maar ik hoor echt meteen de stem van mijn moeder in mijn oor van... Maurice, doe het alsjeblieft niet. Je rijdt jezelf dood. Die hoor je altijd in de vorige aflevering ook. Families die dat afraden. Het is gevaarlijk, doe het niet. Die komt altijd terug, ja. En mijn moeder vindt het volgens mij nog steeds wel ingewikkeld. Maar ik dacht, ik ga een keer een proefles nemen. En toen kwam ik erachter van... Ik vind het spannend. Ik voel dat ik aan de ene kant zo in het naastgelegen water kan schieten. Want ik heb er de controle nog niet over. Maar ik dacht, als ik hier beter in word, dan zou ik die controle wel kunnen vinden. En zou het wel heel erg leuk kunnen worden. En dat groeide echt met iedere les. En toen ik de weg op mocht, ik werd langzaamaan echt gegrepen. Ik had echt tijdens de, moest heel veel druk qua werk. Maar iedere keer was dat motorrijden was echt een soort... rust in de week. Een moment van rust. En zo is het eigenlijk een beetje begonnen. Mijn rijbewijs gehaald. Heel blij met het idee van... nu kunnen we voor 3 op reis ook motorreizen gaan maken. Ja. En vervolgens heb ik er niet zo heel veel meer mee gedaan. Toen kwam corona. Ja, precies. Toen kwam corona. Een beetje laten liggen. En door corona dacht ik eigenlijk weer van... dit is het moment om motor te rijden. Want waar je niet bij elkaar mag komen in... ruimtes is de motor. Het is het meest corona-proof. Precies. Uitje, hobby. Je kunt niemand besmetten met een helm op. En je kunt ook niet besmet raken. Dus je hebt altijd 1,5 meter. We zeiden het ook vaak in de podcast. Eigenlijk is de wegen zijn wat rustiger. Je kunt alleen nergens even een lekker bakje koffie drinken of zo. Want op een gegeven moment ging ook echt alles dicht. Maar motorrijden is de ideale hobby. Corona-proof. Klopt. Ja. Gewoon en lekker in je eentje. En natuurlijk, je mocht je in het begin van de lockdown ook niet veel verplaatsen. Een beetje rondrijden met de motor zou eventueel nog kunnen. Ja. Val je niemand mee lastig verder. Inderdaad, lege wegen. Dus het was perfect. Ik voelde dat heel erg. Dus ik heb in die tijd 1 keer een motor gehuurd. En aan de hand daarvan een pitch gedaan bij de eindredactie van 3 op reis. Volgens mij zouden we nu, zeker omdat we in Nederland aan het reizen waren... dacht ik, we kunnen Nederland op een heel andere manier zien en laten zien... met behulp van een motor. Ja, dat vond ik een tof idee. Okay. Zo is een beetje het motorrijden bij 3 op reis erin gekomen. Maar je had toen net je rijbewijs. Je kwam met dat idee bij de redactie. De redactie zei, dat is leuk. Ga jij maar op je motor Nederland ontdekken. Ja. Eigenlijk nog iets daarbuiten. Maar... ja, in eerste instantie was het dus Nederland ontdekken. En omdat we in een lockdown zaten, was het de vraag van hoe ver kun je rijden? En hoe is het om te reizen tijdens een lockdown en met de nieuwe maatregelen eigenlijk. Een nieuwe wereld, laat ik het zo zeggen. Had je toen al je eigen motor of niet? Nee, toen had ik nog niet mijn eigen motor, nee. Want welke motor had je toen gehuurd dan? Was dat ook een classic of was het een heel ander type? Ik had in eerste instantie verschillende motoren gehuurd. Ik dacht wel, het was voor mij een beetje een zoektocht van... oké, ik ga deze motorreis maken voor 3 op reis. Er kijken ook heel veel mensen die wellicht niks met motoren hebben. En die wil ik wel heel graag aanspreken. Ik wil dat iedereen een gevoel, een weg kan dromen. Dat iedereen geïnspireerd raakt door de reizen die wij maken. En daardoor is mijn zoektocht eigenlijk begonnen naar... wat voor motor vindt iedereen soort van wel oké om te zien? Dus ik heb verschillende motoren steeds aan mijn directe omgeving laten zien. Van wat vind je hiervan, wat vind je hiervan. En zo een beetje narrow it down.
En toen kwam ik uiteindelijk bij verschillende motoren uit waar ik zelf heel veel passie voor voelde. En dat was de Moto Guzzi, Triumph, Bonneville. Moto Guzzi zit ook een beetje in de klassieke hoek. Ja, een beetje dezelfde hoek. Ja, het allemaal wel. Dus daar ging mijn hart sneller van kloppen. En veel mensen in mijn omgeving zeiden ook van, ik zou dat doen. Motor. Ziet er op beeld mooi uit. Ja, het ziet er mooi uit. Ja, precies, een beetje dat gevoel draagt het over van vrijheid en niet te veel pak aan en snel en leren pakken. Want je moet natuurlijk tegelijkertijd, als je van je motor afstapt, ook nog een leuk verhaal hebben voor de een leuk interview of een leuke presentatie. En dan wil ik ook weer niet dat motorkleding of dat allemaal te veel afleidt. Als je over bloemetjes praat en je staat in een volledig leren pak, wat op dat moment niks met de motor te maken heeft, dan kun je dus je afvragen van, het kan een beetje afleiden, laat ik het zo zeggen. Nou, en zo is het. Toen ben ik een beetje rond gaan kijken eigenlijk. En een beetje contact gezocht met merken. En uiteindelijk kwam ik erachter dat de Triumph Bonneville ook veelvuldig is gebruikt in het verleden. Dus daar kleeft al een hele historie aan als het gaat om films. Toen ben ik bij verschillende garages terechtgekomen. En simpelweg, ik voelde me helemaal thuis bij Triumph. Dat klopte gewoon. Dus dat was de match. Toen ik daar bij ieder garage, maakt niet uit waar ik kwam, waar ik over de vloer kwam, was meteen een warm onthaal. En precies dat. Niet alleen tv-technisch een hele fijne motor, maar ook gewoon lekker om mee te rijden. Ja. De Motorpodcast. Je wilt gaan motorrijden, je haalt je rijbewijs, je gaat even rond, je gaat naar een redactie van, goh, zou het niet leuk zijn als wij een reisprogramma gaan maken? En dan kiezen we de motor uit. Ja. En dat het dan ook nog gebeurt. Ja. Ja, maar het is jouw werk, ja. Het is ook werk natuurlijk. Het is hard werken ook. Ik ben een beetje jaloers, hoor. Ja, maar ik denk dat dat werkt. Want neem ons eens mee, je gaat aan het werk, je hebt de motor uitgekozen. Maar hoe gaat dan zo'n reis in zijn werk? Bijvoorbeeld eventjes je reis naar Zuid-Frankrijk. Ja. Want dat was dan je eerste motorreis. Dat was de eerste motorreis, ja. En in principe wist ik wat dat betreft, wisten wij allemaal nog niet heel veel van motorrijden. Zou het een nadeel zijn of zou het juist een voordeel zijn? Wij dachten eigenlijk alleen maar van dit omdat we het niet gewend zijn. Omdat je te maken hebt met twee voertuigen waar je normaal gesproken wellicht met z'n allen in één vervoersmiddel zit. Kan het heel erg vertragend werken. En de schema's die wij hebben zijn heel strak. Twee voertuigen dan? Jij reed op de Triumph en de reed cameraploeg achter je aan. Op de motor? Nee, met een auto. Oh, ik wel zeg. Ja. Maar normaal gesproken zit je dan met z'n allen in een auto of een plaatsje. Ja. En nu heb je de hele tijd een motor, dus je moet communiceren. Je moet reisshots maken, dus je moet de hele tijd draaien, want je wil de hele tijd verkopen waar je bent. Mm-hmm. Dus is het wel belangrijk dat het allemaal soepel verloopt en dat je wendbaar bent. En wij kwamen erachter dat het met de motor eigenlijk nog veel wendbaarder is dan wanneer je met z'n allen in één auto zit bijvoorbeeld. Dus het was heel even, doen we even een reisshotje. Dan zet je de camera's ergens neer. En dan wil je een omgeving verkopen. Of je wil, om je verhaal te vertellen waar je naartoe gaat, wil je voorbij de camera rijden. En dan zet je de camera in en dan rij je voorbij. Maar omdat je met een motor zo snel kunt keren, dachten we, dan mogen we die kant ook maar. Doen we die kant ook nog maar een keer. Dus achteraf hebben we daar heel veel plezier aan beleefd. Ook met de drone die we vervulden gebruiken van ons programma. Werkte het met de motor eigenlijk heel goed. Omdat je dacht, over de communicatie. Dat was van tevoren natuurlijk wel even uitzoeken hoe dat dan allemaal werkt. Maar pak ook nog even die weg daar zo. Oké. En dus eigenlijk was het was heerlijk. Ik stel me dat van die reisshots voor. Dan zie je dat als je dan met één voertuig bent. Dan zit jij achter het stuur en dan de hele crew staat er dan. En soms zie je dan een enorme vallei waarbij je enorm end uit het shot moet rijden. Ja. En die crew staat daar dus. Dan moet je ook nog eens een keer helemaal terug. Mm-hmm. Ja, dat is altijd. Ja, klopt. Daar staan heel veel mensen niet bij stil. Nee. Dat is ook een beetje. Dan is een drone wel een stuk makkelijker. Ga je aan de andere kant van de vallei hangen met je drone. Dan vang je dat meteen. Ja. Dat is wel een verschil nu. Dus het gemiddelde reisprogramma in Hilversum wordt nu gemaakt met een motor. Ja, voor ons werkt het in ieder geval heel erg. Zo goed dat we hebben besloten om dit jaar nog een motorreis te maken. En er qua avontuur nog een stapje bovenop te doen. Dus je hebt nu net Frankrijk gedaan. Dat was meteen je eerste grote, überhaupt je eerste motortrip. Want je had net je rijbewijs. Ja. IJsland ben je net van terug. Ja. De motorreis naar Frankrijk was absoluut een succes. En de motorreis die we aan de hand van Frankrijk hebben gemaakt. Dus het leek mij heel tof om dit keer niet op een klassieke motor, maar op een Avenger motor te gaan richting het noorden. Dat was een succes.
Absoluut. Je bent dus nu net terug. Ik ben echt net terug. Ik je ben staat helemaal... nog een beetje te shaken van het vele rijden. Ja, ja, en van het, het ongeloof en de adrenaline voel ik nog steeds. Als ik terugdenk aan afgelopen weken, dan ja, word ik echt helemaal warm van binnen. Het is echt ongelooflijk wat ik heb meegemaakt. Terwijl je naar een heel koud gebied ben geweest. Ja, maar gek genoeg was ik naar IJsland, maar... Daar waar wij waren, aan de oostkant en noordoostkant, was een hittegolf. Dus we gaan een heel gek IJsland laten zien. Namelijk met een blauwe lucht en alleen maar zon. Oh, die ja, niet ik onderging. Stel inderdaad sneeuw voor, kou, grijs, regen. Dat ja, is voor mij IJsland. Dat maar. Was ook hoe ik mijn tas had gepakt. Ja, IJsland überhaupt? Ja, IJsland. Nou, we hadden de motorreis naar Frankrijk gehad vorig jaar. Ontzettend tof om te doen. Mooie verhalen kunnen vertellen. Goed ontvangen. Mensen vonden het ook... Over het algemeen ontzettend leuk om naar een motorreis te kijken. Ik bedoel, ja, we weten zelf, zitten we nu, mag ik zeggen, want ik ben helemaal motor-minded de afgelopen jaren. We zitten in een wereld waar je ontzettend veel enthousiaste mensen hebt. Ja, het is ontzettend leuk om dat te kunnen laten zien. En mij leek het heel erg leuk om het avontuur op te zoeken. En omdat we afgelopen jaar... weer te maken hadden met een lockdown en we eigenlijk opnieuw moesten kijken naar items in Nederland, hebben we gekeken hoe kunnen we nou toch Nederland neerzetten, maar dan op een heel avontuurlijke manier. Nou, je hebt in Europa de TET, de Trans-European Trail, mm-hmm, een offroad motorroute door Europa, ook door Nederland. Dus het leek ons leuk van, nou, de redactie eigenlijk, is het niet leuk als Maurice met de motor over die wegen ploetert, omdat het zo schijnt te zijn dat je daarmee een heel ander Nederland te zien krijgt. En dat is eigenlijk een beetje de insteek geweest. En van daaruit was het mijn droom om met de motor over land richting het noorden te gaan. De Noordkaap leek me fantastisch. Ik heb daar veel beelden van gezien. Motorrijders die naar de Noordkaap gaan. En het is wel, ja, dat is de afgelopen jaren een beetje als een soort droom. Ja, dat is wel een fantastisch gebied, lijkt me. Absoluut, ja. En Noorwegen leek mij ook de slimme keuze. Omdat, nou, ik dacht dat als het heel Europa plat ligt en je nergens naartoe kunt, dan zou Noorwegen wellicht het land zijn waar je wel naartoe mag. Dus wij hebben de afgelopen maanden behoorlijk wat research op Noorwegen toegepast. We hadden zo'n beetje alles klaar liggen. En toen was het land waar je niet naartoe kon. Noorwegen. Hmm. Dus toen moesten we met een alternatief komen. En dat alternatief werd gek genoeg een land waar ik al super lang naartoe wil. IJsland. En nou, dat was bizar. Kort baalmoment en toen meteen de pijn. Ja, nou ja, je bent al lang in de voorbereiding, ja. Werk je naar Noorwegen toe. Dus dat is even balen. Maar dat IJsland daar dan voor terugkomt. Ja, dat kon ik echt niet voor mogelijk houden. Dat is de ultieme droom. En om daar met twee wielen rond te rijden. Op twee wielen. Dat is het meest bizar wat ik mij voor kan stellen. Ik ben helemaal gek van geologie, aardrijkskunde. Dus IJsland was voor mij sowieso al een droom. En om daar rond te rijden met een motor is echt, ja. Maar kun je zomaar als iemand die pas kort zijn rijbewijs heeft, één trip naar Zuid-Frankrijk heeft gemaakt, zomaar op het vliegtuig stappen, natuurlijk helemaal geproduceerd en er zitten allemaal mensen achter jou natuurlijk. Maar kun je zomaar naar IJsland een motortrip gaan maken? Wel als je over het asfalt rijdt, maar als je een avontuurlijke reis wilt en je wilt door het binnenland, dan zul je wel wat trainingen toe moeten passen. Want dus dat was de insteek? Ja, dat ook voor mij. Ik wilde heel graag avontuur opzoeken. Ja. En het leuke van de TED is dat... Dat volledig avontuurlijk is. Ik ben mezelf in die aflevering echt tegengekomen. Echt, nog net niet, nou, misschien wel tranen gezien. Maar ik vond het echt heel heftig ook op momenten. Dus ik heb daar van tevoren in de aflevering is Mike on the Bike. Een motorrijder die ook linesman is van de TED. Mm-hmm. Met hem zijn we eigenlijk die TED gaan rijden. En ook uitgelegd aan mensen die dus vooralsnog niks met de TED hadden of het niet kenden. Of niks met motorrijden hadden, hebben uitgelegd van dit loopt dus door Nederland. En op deze manier krijg je een heel ander Nederland te zien. Want je pakt allerlei boerenlandwegen, achterafweggetjes. Alles allroad natuurlijk rijden, dus je Bonneville kon in de garage die blijven kon staan. In de garage blijven, ja. Staan, ja, ja, ja. Ik had een Triumph Tiger Rally Pro, had ik tot mijn beschikking. En
van tevoren heb ik wel echt met Mike moeten oefenen. Omdat het... Ja, is pittig. Het is echt pittig. Het is echt heel iets anders. Ik vind ook motorrijden is al een ding. En je hebt natuurlijk al die verschillende disciplines binnen het motorrijden. En hier kwam gewoon... Ja, dit is echt nergens mee te vergelijken. Dit is echt... Je hebt op de weg en van de weg af. En alles wat je op de weg leert moet je zo'n beetje overboord gooien voor offroad. En om daar met een zware machine over al die wegen te rijden is ontzettend pittig. En wat leer je dan? Want ik stel me zo voor door zand heen ploeteren, hoogteverschillen, dat soort dingen? Ja, dus je hebt allerlei verschillende ondergronden. En het belangrijkste is dus dat je niet zit, maar staat. Ja, precies. Ja. Je staat, je moet constant je balans gebruiken. Remmen doe je... Als je remt, dan rem je eerder met je achterrem dan met je voorrem. Het gekke is dat je achterband glijdt de hele tijd weg. En dat is oké, zeg maar. Die motor gaat allerlei... Ze wringt zich in allemaal bochten om maar vooruit te kunnen blijven gaan. En je moet dat allemaal toelaten. En als een soort ballerina balanceren op de motor en alleen maar gas bijgeven om hem recht te houden. En dat is heel tegennatuurlijk. Dus iedere keer op het moment dat mijn achterband weggleed of mijn voorband zocht een weg in het zand om vooruit te komen, dook ik meteen, zit het, met mijn voeten wilde ik naar beneden en baf, dan viel je weer op de grond. En Mike maar schreeuwen, gas bij. Ja, ach, en ik ben daar echt, nou ja, in de aflevering krijg je mijn frustraties en mijn woede en mijn emoties te zien. Het is en gewoon ontzettend zwaar, want als die motor valt moet je meer oprapen. Uh-huh. En het zijn gewoon echt zware machines. En het voelt ook heel... Ja, dus je hebt zo'n waanzinnig, prachtig tijger. En die valt. En daar zijn ze voor gemaakt. Die dingen die zijn niet kapot te krijgen. Maar toch voelt het zo tegennatuurlijk om je motor te laten vallen. Ja, in de derry. Ja, precies. En hem dan weer op te tillen. En dat kost allemaal energie. Maar tegelijkertijd de kick die je ervan krijgt. Om over de meest ingewikkelde wegen te rijden met een motor. Dat is wel echt een heel... Ja, voor mij een heel nieuw level qua motorrijden. En ik voelde ook dat ik met veel meer vertrouwen op mijn Bonneville zit. Of als ik over de weg rijd, voel ik veel meer vertrouwen. Hoe zitten jullie in het offroad? Ik heb het nog nooit gedaan. Ja, ik heb een allroad gehad. En ik vond het wel leuk, maar zeker ook heel vermoeiend. Je zei het net al, hè, voor hun staan en heel veel energie, heel veel inspanning. En ja, uiteindelijk had ik zoiets van, nou, ik heb het wel een beetje gehad. Ik bedoel, ik ben niet richting IJsland gegaan in ieder geval. De Motorpodcast. Gratis in je favoriete podcast app. Aflevering 34 van de Motorpodcast. We praten met presentator, documentairemaker en vooral presentator van reisprogramma's, Maurice Leden. Want die is net terug van een reis naar IJsland. Wat was jouw eerste indruk toen je daar landde? Want je was er ook voor het eerst, neem ik aan, op het eiland. Ja. Het leek me heel tof om samen met mijn motor naar IJsland te gaan. Dus ik ben via Duitsland, Denemarken, naar de punt van Denemarken gereden. Om daar op de veerboot te stappen. Mm-hmm. En met de motor de oversteek te maken. Dus dat was al een hele ervaring op zich. Ja. Want je komt, ik heb dat allemaal zelf gefilmd. Dus ik dacht, oké, prima. Maar dan moet je ergens inleveren, want niet de hele ploeg kan mee. Dus ik heb echt, 80 camera's meegenomen en alles filmen. En dat was wel heel pittig, omdat je gewoon veel over de snelweg rijdt. En ik moest elke dag wel... alles was al geboekt, dus ik had steeds een deadline. Maar ondertussen wil je wel iets van het avontuur meenemen om aan de kijker te kunnen laten zien. En daarna kom je op de boot en met allemaal andere motorrijders moet je de motor vastzetten. Geen idee hoe. Constant, je helpt elkaar. Je helpt elkaar. Ja. Dat is ook echt het mooie van motorrijders, dat iedereen begrijpt van, ik help je wel gewoon even. En dat kon ik dan ook weer filmen. Dus dat is ontzettend leuk. En dan kun je dus langzaam toewerken naar je IJslandreis. En opeens hoor je mensen een beetje opgewekt op de boot praten. En een beetje heen en weer lopen. En dan zie je dus in de verte IJsland. En ja, bergtoppen, fjorden. En daar vaar je dan zo langzaam naartoe. Echt het paradijs. Ik bedoel, de Vikingen die dachten dat hun goden daar woonden. Ja. Vanwege al de rook dat ze zagen door vulkanen en aardbevingen. En ik begreep het helemaal. Ik dacht echt, ja, dit is echt het paradijs. En toen ik daar met mijn motor afreed, ik had echt een glimlach van oor tot oor. Omdat je opeens weer op het land rijdt. En je hebt dat hele ding meegenomen over zee.
Zo'n toffe ervaring. En je mag weer gewoon weer rijden, zeg maar, na een paar dagen op een schip gezeten te hebben. Het duurt een paar dagen die over. Ja, 2 nachten en 3 dagen. En dan nog natuurlijk daar naar Denemarken toe rijden, ook 2 overnachtingen. Dus dat was een flinke tocht. En dan rij je opeens over dat eiland waar je al je hele leven naartoe wilt. En dan ook nog met de motor. Toen wachten en toen kwam de rest van de crew. Die kwamen naar mij toe, omdat we de plek waar ik aankwam, daar zijn we de reis, beginnen we onze televisiereis ook, zeg maar. Ja, de dagen waren lang, want de zon gaat niet onder dit moment van het jaar. We reden op een gegeven moment door een bergpas. En dan ben ik 1 keer eerder doorheen gereden, die reis. En toen was het helemaal bewolkt. Alleen maar ijs om me heen. En toen reden we daar 's avonds. En toen was het helemaal clear. Dus het was helder. Ik kon alles zien. En toen ben ik daar doorheen gereden. Motor neergezet. En het was inmiddels al 10 uur. Ik zat om me heen. Ik ben gewoon gaan zitten, gaan kijken. En ik dacht, nou, dit is echt de meest ultieme... Ja, het meest ultieme wat ik heb meegemaakt. Want zo met die motor naast me, al die ijsschotsen te zien. Terwijl de zon schijnt, de lucht is blauw. Het was op dat moment 22:30 s'avonds. Heel surreal. Echt, het is echt... Ik denk echt wel, ik moet opschieten. Want ik wil nog zoveel meer vertellen over deze reis. Maar ja, het is echt ongelooflijk. Kom je veel andere motorrijders tegen? Op de boot wel. Op een gegeven moment kom je aan. Iedereen... vertrekt zo'n beetje. En je komt wel motorrijders, maar het viel me wat dat betreft wel tegen eigenlijk. Ik had wel meer motorrijders verwacht. En daar, dat zorgde wel weer voor dat je echt uitbundig naar elkaar aan het zwaaien bent. Vond ik ook echt leuk. Dacht ik, jij doet het ook. Jij geniet ook van deze prachtige natuur. Ja, het is echt zo. Ik zat iedere keer naar Nederland toe. Gewoon hallo. En daar was het echt zwaaien. Ik voelde waren dat dan ook all-road motoren of niet? Waren dat hele andere motoren? Ook wel veel classics. En eigenlijk van alles wat. Alleen... ons plan was om naar Askja te gaan. Dat is het binnenland. Mm-hmm. En dat is echt zo vulkanisch als het maar kan. Dus rotsen, gravel, dik zwart zand. Het grappige was dat ik naar Noorwegen zou gaan. En eigenlijk had verwacht dat mijn off-road gedeelte er in Nederland met Mike al op zat. En toen kwamen we erachter van we willen dus wel naar de Highlands, zoals dat heet. Het binnenland van IJsland. En dat is echt rauw. En daar willen we wel heel graag naartoe. En jij moet dat op je motor doen. Dacht ik, oké. En toen even gebeld met Chris van Explore 360. En die vertelde van dat kan echt heel pittig worden. Want je moet rivieren doorsteken. Je moet over allerlei verschillende ondergronden. Door heel veel los zand. En dat is, vind ik, de hel op aarde. Dus daar moet je wel training voor krijgen. De Motorpodcast. En het is de hele tijd goed gegaan. Want ik kan me voorstellen dat je daar in IJsland... je gaat onderuit, ja, de lekkerheid valt om, er breekt iets af. En dan? Echt wel. Voordat we begonnen met de opnames... reed ik de achterband lek. dat is sowieso niet zo handig. Dus die hebben... ik heb nog snel een bandenwissel in een dorpje. Ik ben naar het dorpje toegereden... en heb snel een bandenwissel toegepast. Dus dat was heel prettig. En daarna, je neemt extra benzine mee. We hadden wel een auto, gewoon een grote 4x4 met een trailer achterop. Mocht het, want we zitten aan een strak schema. Het is gewoon elke dag doorbeuken. En als we een dag, je kunt wel, ik bedoel, ik sta heel graag, wil ik de reis zoveel mogelijk echt beleven. Dus je staat overal voor open. Maar als je een hele dag weg moet gooien omdat je moet wachten. Dat kunnen wij gewoon niet gebruiken. Daar hebben we een programma komen uiteindelijk. Precies, ja, daar hebben wij geen budget voor. Dus we moeten wel doorbeuken. Dus die trailer was er wel in het geval van nood, zeg maar. Hoeveel man gaat er dan mee als, zeg maar, productie achter jou? We zijn altijd met teams van 4. Jou inclusief? Ja. Ja, dat is dus best compact. Dat is, klopt. Ja, dus nog een cameraman die ook het geluid verzorgt, regisseur en een producer. Die is ook researcher, redacteur. Het zijn een beetje dubbel functies allemaal. Maar niet echt een technician of zo? Niet iemand die even een nieuwe ketting op je motor kan leggen? Nee. Je neemt verschillende gereedschappen mee om nou een hele opleiding tot monteur te volgen. Nee, maar goed, dat loopt best wat risico. Absoluut, ja. En dat proberen we zoveel mogelijk te ondervangen. En we hadden dus de trailer, mocht het helemaal misgaan. En dan konden we altijd naar toe rijden. Nee, uiteindelijk wel omdat je, het zijn hele lange dagen en op bepaalde momenten. En ik wilde alles zoveel mogelijk rijden. Maar zodra ik van de motor afstap, moet ik ook nog aan het werk. En motorrijden kan heel intensief zijn. Zeker als het onverharde wegen zijn. Maar daarnaast moet ik ook nog een heel programma
maken en interviews draaien en inhoudelijk meedenken. En de juiste tekst oplezen. Precies, ja. Er zit wel een verhaal in het programma. Ja, dus af en toe dan is het wel van, ik zet hem er nu even op en dan kan ik even nog wat voorbereiden. En dan, maar over het algemeen, als je door het paradijs rijdt, dan wil je ook echt... Ik wil wel het gevoel hebben ook naar Frankrijk dat ik de motorreis echt maak. Ja. De Motorpodcast. Op weg naar de vulkaan in het binnenland. Ja, door rivieren gestoken. Van tevoren wel heel erg uitgelegd ook aan de crew. Van dit is hoe ik het heb geleerd. Dit is volgens mij hoe we het moeten doen. Geen garantie. Geen garantie. Ik probeer maar zorg ervoor dat hij niet omvalt in het water als ik omval. Maar ja, dat hebben we allemaal meegenomen. En dat zorgt uiteindelijk ook voor ontzettend leuke, spannende televisie. En echte televisie ook, denk ik. Ja. Ik denk, je kan, dat zei Chimène ook in een eerdere aflevering. Chimène van Oosterhout heeft Veronica Goes Back to the USA gedaan. Ja. En die zei, ik was daar en ik moest Route 66 gaan rijden. Maar er stond er een trailer klaar. Die zou de motoren dan elke keer een paar honderd kilometer verderop rijden. Dan even een shotje maken en dan de motoren weer in de trailer. En toen zei Chimène, maar zo ben ik niet, daar ben ik niet voor. We gaan zelf rijden en ik ga het zelf beleven, want anders klopt het verhaal niet. Dat vind ik heel belangrijk ook. Ja. Ja, ik wil het allemaal echt zelf voelen, ervaren. Maar ik heb ook wel echt ervaren hoe het is om vast te zitten onder een motor en geen kant meer op te kunnen. Gelukkig was er een crew die de motor van me af kon tillen. Dus het is een beetje een spoiler, maar... Dat gaat de uitzending waarschijnlijk wel halen, ja. Is er een moment dat de uitzending niet gaat halen? Nee, ik zou... Een gênant moment. Ja. Ik denk van, zou we het niet op tv komen? ik zat op een gegeven moment wel behoorlijk vast met de motor. En ik ben altijd van, joh, laat mijn bloopers al maar zien. Dat vind ik wel grappig, maar ik reed mezelf alleen maar meer vast. Maar ik kon niet meer zien. En op een gegeven moment ben je echt uren aan het rijden. En even pauze drinken en dan stap je op. En ik vertelde, als je één keer omvalt, dan moet je weer oprapen. Dus je voelde gewoon van, oké, maar ik wilde gewoon echt het zelf doen en ik wilde er naartoe rijden. Ik was er echt op gebrand. Maar op een gegeven moment zat ik helemaal vast met dat rub en ik zag iedereen wel van de crew een beetje filmen en lachen en zo. En ik denk, wat lachen ze nou? En op een gegeven moment denk ik, een hele achterband. Dus dan moet ik echt zelf zo mijn band uitgraven en het zag er wel heel... Gaat ze uiteindelijk dus niet halen? Ik voelde, van mij mag het. Ik voelde echt, ga ik weer, weet je wel. Ja, het ziet er niet zo handig uit, maar het hoort er allemaal bij. De Motorpodcast. Wie hoop je hier nou echt mee te bereiken met dit programma? Is dat dan dat je motorrijders probeert zover te krijgen dat ze dat ook gaan doen? Of is het gewoon een sensationeel reisprogramma van, kijk maar eens gaan hier in IJsland op de motor? Nou, ik sowieso, we willen heel graag met Drie op Reis, willen heel graag mensen inspireren om het allereerst gewoon te reizen. Maar dan het liefst wel bewuste keuzes te maken binnen het reizen. Dus IJsland is een heel een druk bezocht land als het om toerisme gaat. Alleen wij hebben dus wel heel bewust gekozen voor het oosten en het noordoosten, omdat dat minder toeristisch is. Daar wonen de minste mensen. En dus wij willen heel graag laten zien dat je ook andere plekken op kunt zoeken. En ik maak heel graag avontuurlijke reizen. Daar hoorden dan dit soort avonturen bij. En niet alleen dit. We laten natuurlijk veel meer zien. Dus de hele inhoudelijke verhalen horen er ook bij. Maar ik bied wel heel graag het hele plaatje aan. En ik wil ook graag de mensen één lekker weg laten dromen. En daar hoort afzien van mij ook bij. Zeg maar, ik ben hier weken, maanden mee bezig om dit te kunnen doen. Dus ik stop er heel veel in om mensen lekker weg te laten dromen. En tegelijkertijd vind ik het ook heel leuk om mensen aan te spreken die dit ook zouden willen doen. Of mensen die in hetzelfde hoekje zitten. Van kijk hoe ik het heb ervaren inderdaad. En wellicht is het ook iets voor jou. De Motorpodcast. Gratis in je favoriete podcast app. Tweede dag dat we daar waren, waren er verschillende motorrijders. Maar ook echt met van die adventure motoren. En die zagen er echt gelikt uit. Hadden alles voor elkaar. En die ging dus interviewen. Maar die had echt van, dit was niet te doen. Ik ben 15 keer van mijn motor gevallen. Okay. Hij is 10 keer van zijn motor gevallen. En hij is zelf die ervaren man daar. 6 keer van zijn motor gevallen. Weet je, we hadden ons goed voorbereid. Maar dit hadden we echt niet verwacht, zeg maar. En ik vond het ook echt pittig. Maar tegelijkertijd het tofste wat ik ooit kon doen. Avontuur, ja. Kun je in IJsland dan overal ook off-road rijden? Mag dat? Alles wat we van jou gaan zien, mag je dat ook gewoon zonder reisprogramma doen? Dat is heel grappig dat je dat vraagt. Omdat in principe is off-road rijden in IJsland
verboden. Oké, okay. Goed te weten. Ja, goed te weten. Maar het gekke is dat, dus, dat zij dus allerlei wegen hebben die zij niet per se bestempelen als off-road. Terwijl voor ons als Nederlanders is dat echt zo off-road als het maar kan. Ja, precies. Dus je rijdt constant over gravel en dat zijn officiële wegen. En ook die weg door het binnenland, dat is een officiële weg. Dus daar mag je niet vanaf. Maar ja, geloof mij, daar heb je al... Het voelt al. Ja, daar heb je al moeite genoeg mee. Okay. Dus je moet je gewoon goed voorbereiden. En ik ben door deze reis ook echt getriggerd om, om dit ook nog veel beter te willen kunnen. En ik wil, voor mijn gevoel is dit echt maar het begin. Ook hobbymatig, ook privé. Lijkt me ontzettend leuk om meer te crossen en meer door het zand, dus meer zand te happen, zoals je dat zou kunnen leuk zeggen. Leuk dat je dan net motor rijdt, weet je, de ene denkt van ja, ik wil naar de Ardennen, of de ander wil, jij hebt Gorse du Verdon gedaan op de motor. Ja, ook waanzinnig. En dan nu IJsland. En je hebt Noorwegen natuurlijk op het lijst staan, nog neem ik aan. Die is ja, er niet vanaf. Daar wil ik absoluut nog naartoe. Ja. Ja. Zullen we even de 6 versnellingen doen? Ik ben wel benieuwd. Even 6 versnellingen, instant antwoorden. Eerste versnelling, Friesland of Fjorden? Fjorden. Elektrisch of benzine? Ik ben wel... dat vind ik echt heel moeilijk. Ja, zeker voor motorrijders. Ja. Elektrisch of benzine? Ja, oké. In dit kader motorrijders, benzine. Benzine. Sleutelen of toch naar de garage? Naar de garage. Een Tiger of een Bonneville? Ja, Bonneville. Ja? Reizen of tv maken? Eén van de twee. Dit kan je niet vragen, joh. Dit is echt... Het is gewoon... ik heb echt de combinatie gevonden... In het leven, zeg maar, waar ik met... Ja, nou, oké, deze keuren we zo ook zo moeilijk. Boven of onder de evenaar? Onder de evenaar. Onder de evenaar. Waarom onder de evenaar? Oh, ik ben een groot Zuid-Amerika fan. Ja? En daar spreek ik de talen, daar voel ik me helemaal at ease. Dus... Als je één land moet uitkiezen waar je dan op de motor doorheen zou willen rijden, welke wordt het? Poeh. Ja, ik zou nog heel graag de hele kust van Brazilië af willen. De motorpodcast. Na de opnames van IJsland, het laatste stuk, alles stond erop. En ik reed terug eigenlijk naar de hoofdstad. En dan heb je hebt een tas vol met prachtig materiaal. Je hebt een geweldige aflevering opgenomen. En er hoeft wat dat betreft niks meer. Je moet alleen terugrijden. En dan rij je over dat eiland. En het was ook wel heerlijk. Ik dacht, oh ja... Want in hoeverre is dan alles gescript? Want ik kan me voorstellen dat je weet van nou, we gaan naar dorp X. Daar staat, weet ik veel, bijvoorbeeld heel stom voorbeeld, maar er staat een kerk of er is een berg, dat willen we draaien. Maar de route ernaartoe, is dat echt allemaal van tevoren gescript of kies je dat op het moment? Deels, ja. Dus je weet, in grote lijnen worden mensen geresearched die je kan spreken. Er wordt een hele duidelijke insteek bedacht. Wij gaan daar en daar naartoe omdat we heel graag dit verhaal willen vertellen. Mm-hmm. Of we willen heel graag laten zien dat... bijvoorbeeld bij IJsland hadden we dan heel erg de keuze van... oké, we willen dit deel van het eiland laten zien. En binnen elke aflevering laat je bijvoorbeeld zien... oké, deze aflevering focussen we ons heel erg op de elementen die voelbaar zijn. En dan ga je daar mensen bij zoeken. Maar tegelijkertijd, als je dan zelf heel veel wind ervaart... of het is op bepaalde momenten heftig... dan kun je dat wel heel goed koppelen aan de aflevering die je op dat moment maakt. Nee. Of als je op een plek rijdt, we denken... oké, pas niet per se helemaal binnen deze aflevering... maar voor het hele verhaal van IJsland is deze waterval waanzinnig. Dan ga je het sowieso meenemen. Ja. Ja. En tegelijkertijd is het allermooiste als je... Ja, die spontaniteit wil ik wel heel graag vangen altijd bij het reizen. Dus alleen is het wel lekker als je weet van... oké, ik stap van de motor af en ik spreek die boer aan... omdat het een leuk gesprek kan worden. Mm-hmm. Maar dan wil ik wel heel graag dat de vragen die we stellen... klopt bij het verhaal wat we op dat moment vertellen. Ja. En dan komen er wel twee werelden samen. De Tiger of de Bonneville... Die gaat niet meer de deur uit. Dat is moeilijk, hè? Ja, nou ja, ook, ja, dat all-road, dat doe je niet op je eigen motor, maar dat doe je op die Tiger. Ja, klopt. Ja, het wordt met een Bonneville een beetje lastig. Je bent wel een all-road fan geworden. Ja, mij. Absoluut. Ja. Maar ik vind dan toch, dan stap ik op mijn Bonneville de afgelopen dagen en dan rijd ik hier naar kantoor en dan, het is een soort brommer. Vergeleken met zo'n, nou ja, echt als je van zo'n Tiger naar een Bonneville stapt, dan is het allemaal log en je pakt wind en je moet je lichaam gebruiken en je heupen. En het is maar, ja, en dan denk ik van, ja, maar dit is volgens mij wel heel erg voor mij wat motorrijden
wat motorrijden is of zo. Het is zo de simpele versie van het motorrijden. Gewoon lekker, gewoon zeker met het zonnetje en het windje. Zo, en dan in de stad een beetje zo, hup, vooraan tussen de auto's. En dan, ja, vind ik wel heel erg lekker. Dan voel ik me toch wel heel comfortabel. Of even met of naar het strand, rij even zo lekker daar naartoe. En dan, ja, het is wel echt heerlijk. Heb jij dat verschil dan ook gehad? Want jij bent van je Tenere naar die Harley gegaan. Maar dat is ook ten eerste, ja, dat zijn twee hele andere fietsen natuurlijk. Ik vond dat Allroad best wel grappig, hè? Wat jij ook vertelt. Van een beetje, ik heb het TED-spoor ook gevolgd. Van Noord-Nederland naar Zuid-Limburg heb ik gedaan. Oh, ja. Maar ik vond het erg vermoeiend. En uiteindelijk. Ja, ik wou bijna zeggen, is het de leeftijd misschien? Maar ik zit toch dan liever gewoon nu lekker op een plofmotor. Gewoon lekker rustig aan, weet je. Vind ik eigenlijk toch wel lekkerder dan dat Allroad gedoe. Terwijl ik af en toe een rondje crossen, nou, vind ik misschien toch nog wel een keer grappig. Ja. Als ik allebei zo jullie enthousiasme zie en ook de foto's van Mike, dan denk ik van, ja, ik wil het wel een keer gewoon proberen hoe het is. Andere techniek, überhaupt even andere zithouding. Een keer kijken of je door het rollen zand heen komt. Elektrisch of benzine moest je heel lang over nadenken. Ja, ik ben de afgelopen paar jaar heel, heel kritisch naar mijn eigen footprint aan het kijken. Ik ben gek op de geur van benzine, het geronk van de motor. Ik vind het heerlijk, zowel bij auto's als motoren. Ik vind echt gewoon, ja, ik krijg helemaal zo'n lekkere rillingen van en een kippenvel. En dat in motor, zonder dat ik dan, ik ben niet het type dat dan zo voorbij een trasje, dat heb ik echt een hekel aan. Maar ik vind wel, als je een bochtje uitkomt en niet veel mensen hebben last van, vind ik het eerlijk om zo open te trekken, dat geluid en weten dat er van alles gebeurt, zo'n motor, zuigers en ja, dat trillende. Ik vind dat waanzinnig. Maar ik denk wel van, ja, we moeten op een gegeven moment op heel veel fronten gewoon kritisch kijken ja, daarmee kijk ik ook heel erg naar nieuwe ontwikkelingen. En denk ik, ja, elektrisch rijden is gewoon, zorgt voor een kleinere footprint. Ja. Ja, toch heb ik altijd met elektriciteit, die wordt toch nog altijd heel erg opgewekt met bruinkoolcentrales. In Nederland staan er nog een paar, maar de meeste stroom komt nog steeds uit Duitsland. Uit hele vervuilende bruinkoolcentrales. En dan denk ik, ja, oké, dan stoot die auto hier ter plekke, die elektrische auto, niks uit. Maar die uitstoot is een paar honderd kilometer verderop. Of zelfs een eigen land met die houtcentrales. Die houtgestookte centrales. Kun je ook iets gewoon op een motor rijden met benzine. Ik weet niet of. Ja, ik echt onderaan de streep is elektrisch rijden echt beter voor de planeet dan alles wat we nu aan diesels en benzine hebben. Dus ergens denk ik, ja, die stap moeten we gewoon op. En je kunt zeggen, ik wacht nog even totdat we het helemaal uitgevogeld hebben. Maar dat, ja, ik ga niet voor andere mensen bepalen wat zij moeten doen. Ik kies gewoon voor mezelf waar ik me goed bij voel. Ik hoop de waterstofmotor. Dat zou top zijn, ja. Dat die nog eens komt. Nou, en de ontwikkelingen met elektrische motorfietsen zullen ook in de versnelling komen. Net zoals de auto's dat de afgelopen 10 jaar hebben meegemaakt. Gaat dat ook ooit? Er komt meer vermogen in en dat soort dingen. Ja, dus we moeten ook met z'n allen willen, denk ik. De Motorpodcast. Sleutel of garage? Meteen naar de garage. ja, ik ben ik kwam de drempel over bij Roquet Motors. En ik werd daar zo hartelijk ontvangen. En ik hoop bijna dat er iets kapot is met mijn motor, omdat ik er dan weer naartoe kan. Ik kom daar ontzettend graag. We gaan, ik heb echt een droom. Sinds ik mijn Bonneville heb om hem te customizen. En ik heb echt een waanzinnig plan uitgewerkt samen met Roquet. Dus na de zomer gaan we mijn droommotor maken. Wat gaat eraan gebeuren? Hij wordt heel persoonlijk. Het mooie van de Bonneville is dat er ontzettend veel aftermarket producten zijn. Dus het is een motor die je helemaal naar smaak, relatief eenvoudig kunt creëren. Ja, dat lijkt me echt te gek. Om gewoon allemaal persoonlijke elementen erin te stoppen. Dan moet je zeker nog een keer terugkomen in de motorpodcast. Ja, als je hem verbouwd hebt. Ik wilde de aankondiging hier heel graag doen. Dat leek me wel leuk. Het is een project waar we aan gaan beginnen. En daar heb ik ontzettend veel zin in. Dat zal ik ook veelvuldig gaan delen op mijn social. Omdat ik het ook heel ontzettend leuk vind om te kijken wat we ervan kunnen maken. En of de plannen zoals ik die in mijn hoofd heb, of zij daar iets mee kunnen. Dus dat wordt wel een heel leuk project ook. Is er iets aan je Bonneville waarvan je nu al meteen zegt dat ze dat zo hebben ontworpen?
Ja, er zitten wel de knippers die erop zitten. Die zijn wel heel groot en oranje. Ik vind het prima om zo... Ik rijd er heel graag op, maar ik vind wat ze nu tegenwoordig allemaal hebben... Mooie kleine LED-lampjes, ja, ja. Heerlijke spiegeltjes, allemaal wat kleiner... Ja, ik vind van die bobberachtige motoren vind ik te gek. Café racers, dus in die hoek zit ik wel heel erg te denken, ja. Ja, dus die, ja, en de Bonneville is voor mij dat een donor bike of zo. Is echt een donor bike, ja? Heb ik begrepen. Voor alles, ja, wat er voor te krijgen is. Ja, zo van, precies. Dat het echt gewoon de motor waar je mee begint, de basis. En die kun je dan echt waanzinnig uitbouwen. En dat, ik vind dat ook weer een heel leuk terrein aan het motorrijden. Waarvan ik denk, nou, ook leuk om... om te gaan ontdekken. Fantastisch vind ik dat. Maar na deze trip naar IJsland, nu gaan de deuren zeker voor je open als het gaat om motorreizen natuurlijk. Ja. Want als dit allemaal eenmaal op televisie is geweest, dan nodigen ze jou uit om, weet ik veel, waar zou je dan echt nog een keer, ja, behalve Zuid-Amerika, heb je nog andere motortrips waarvan je bij jezelf denkt, nou, dat moet even gebeuren. Ja, je koos net voor fjorden dus. En geen Friesland. Dus. Friesland gaat het niet worden. Nou, via Friesland wil ik best zo de fjorden van Noorwegen nog eens pakken richting de Noordkaap. Dat lijkt me te gek. Ik zou privé heel graag nog een keer dezelfde route doen als die ik voor 3 op reis heb gedaan richting Gorsti-Verdon. Vond ik echt fantastisch. Ja, Afrika lijkt me echt te gek om doorheen te rijden. En het lijkt me ook heel erg tof, omdat dat is een soort gekke droom. Ik weet niet of dat gaat gebeuren, maar het leek me heel leuk om in Bonneville te kijken of je die zo kunt bouwen. Dat ik daarmee naar Mongolië zou kunnen rijden. Omdat dat is een van de mooiste bestemmingen waar ik ooit ben geweest. Kun je heel veel... Daar hebben we een hele aflevering over gemaakt. Klopt, ja. En die heb jij gehoord? Ik heb die geluisterd, ja. Ja. En ik ja, ik vond het echt waanzinnig tof dat hij dat heeft gedaan. En toen ik het hoorde, dacht ik, oh ja, oké, dat ga ik dan vooral niet noemen dat ik dat wil doen in de podcast. Nou, hier zijn we. Waarom nee. Mongolië dan? Is het dan de andere cultuur? Is het je geologie die misschien daar ook heel interessant is? Of is het de bevolking, de reis aan zich? In Mongolië hebben we dagenlang gereden zonder echt iets tegen te komen. Los van wat kleine dorpjes. En daar voelde ik op een gegeven moment echt zo van... Oh, als mijn hart nu stopt of overkomt mij nu iets... dan heb ik echt een probleem. En toen kreeg ik echt een soort paniekaanval. En dacht ik... Oh, ik ben zo ver van de bewoonde wereld. Oh, wat heftig eigenlijk. En toen ik daar... En toen keek ik om me heen... en ik zag dat weidse en die heuvels... en geweldige landschappen zonder... gewoon niet gecultiveerd. Dus alleen maar... landschap en tenten die je tegenkomt, maar verder niks. En toen dacht ik, nou, als ik ga, dan is dit helemaal niet zo'n verkeerde plek om te gaan eigenlijk. En toen kwam een bepaalde interne rust bij me. En er zijn maar een paar plekken op de wereld waar ik dat heb ervaren. En Mongolië kwam daar echt helemaal binnen. Ik dacht echt van, ja, dit is zo'n bizarre plek eigenlijk. Het is echt puur natuur. Ja. En dat dan op de motor. En dat dan op de motor, ja. Ja, nou ook nog op je eigen motor. Gewoon echt gewoon je eigen motor die je al heel lang hebt. En waar je aan hebt zitten sleutelen. En dat lijkt me wel heel erg leuk. En die er misschien niet voor is gemaakt. Maar, ja. Moeten we even in contact brengen met Job. Hè, die, die bouwt er zoiets aan dat je zeker even richting Mongolië kan. Even richting Mongolië, ja. Ja, dat was wel heel... Ja, dat was 10.000 kilometer volgens mij. Ja. We zijn er bijna doorheen, Maurice. Maar we moeten nog even een ander belangrijk... De 100.000 euro. Ja, de 100.000 euro vraag. De Motorpodcast. 100.000 euro voor je motorliefde. Wat ga jij ermee doen? Ik zou mijn beste vrienden verzamelen die ook allemaal een passie hebben voor motoren. Ik zou een aantal goede cursussen volgen. En dan samen het avontuur aangaan. En dan ergens voel ik dan heel erg woestijnerig. Afrika lijkt me echt heel erg vet om dat met vrienden te doen. En misschien dat we dan ook nog kunnen filmen. En wellicht wordt het wel een tv-programma, dat weet ik nog niet. Maar dat lijkt me wel gewoon dat gegeven om echt jezelf te ontwikkelen. En dan met goede vrienden en dan ergens naartoe te werken naar een mooie reis. Dat zou ik echt heel erg tof vinden. Nou, neem ons even mee in ongeveer de kosten. Ik bedoel, dat betekent dus naast je Bonneville moet je een andere allroad bike hebben in ieder geval. Ja. Beste vriend moet er ook een hebben. Ja.
Nou, dan gaat het al wel hard. Naar gaat wel hard. Dan zit je al op 50.000 ongeveer. Ja, ik ook maar één vriend meenemen als ik het zo hoor. Ja, 100.000 euro klinkt heel veel. Hè? En dan moet de cameraploeg mee. Nee, ja, een paar dagen weg. Ja, veel vrienden zijn ook collega's. Dus wat dat lukt dat nog wel? Zoals een hobbyproject komt dat wel goed. Ja, op die motoren moeten we dan misschien huren. Laat ik zo zeggen dat in ieder geval ik het al mooi zou vinden om met een aantal vrienden zoiets te doen. En trainingen te volgen. En ja, dan gaat daar automatisch wel een mooie reis uit volgen. Dat zou ik nog wel heel mooi vinden. Ja. Zoals ik dan, net als ik die twee motorrijders in Rwanda zag rijden. Dat wij er dan weer zijn, dat we dan jonge andere reizigers inspireren om wellicht hetzelfde te kunnen doen en dat gevoel van vrijheid en avontuur te kunnen ervaren. En kijken of dat vonkje dan ook echt klopt wat je toen hebt gekregen. Of dat echt door dat gravel rijden op die zaterdag of zondag als het clean-up day is, of dat gevoel jou ook weer bizar. Ja. Dat je ook die spark hebt gekregen in Rwanda vind ik ook zo mooi. Ja. En niet, weet ik veel, hier in Nederland of van een familielid. Of... Nee, ja, ik denk dat daar gewoon dat ik heb passie voor televisie maken en passie voor reizen. En dat kwam daar toch samen. Ik dacht, ja, dit wil ik ook heel graag laten zien. Het lijkt me heel erg leuk om op deze manier een land te laten zien. En ik denk, hier zie je ook wel veel allrood motoren rijden. Maar dat zijn ook heel veel mensen die daar alleen mee op de weg rijden. Dus valt het niet direct op. Maar als je dat gravel ziet en je ziet dan die motoren rijden, denk je, oh wacht, misschien zijn ze hier echt voor bedoeld. En daar klopt het gewoon of zo. Ja, een allroad motor is niet bedoeld om over de Wieboudstraat of... Kan wel. A2. Ja, natuurlijk kan het wel. Maar heel ja. Comfortabel, ja. Ja, zadelverwarming, prima. Maar jij moet het ook gaan doen. Als ik het zo zie, dan denk ik, ja, ik zag een aantal foto's jou op socials voorbij komen. En sowieso vind ik het leuk om de motor wat meer te beheersen door trainingen. Door bochtentraining of zo, sprak er van het weekend ook mensen over. Ja, doe een keer een bochtentraining. Want natuurlijk heb je niet overal haarspelbocht in Nederland, maar de techniek leert je veiliger rijden. De Motorpodcast. Peter, we kunnen met deze man nog uren praten over al die reizen die hij heeft gemaakt, al dan niet op de motor, en waar hij nog naartoe wil. Het customizen van je Bonneville. Dus kom zeker nog een keer terug, Maurice. Dat lijkt me eigenlijk wel. Ja, hou ons op ook, de hoogte. Als ik met jullie praat, dan er komt een hoop los. Ik heb nog een hoop. Ik denk, hier wil ik ook wel wat over vertellen. Maurice, enorm bedankt voor het delen van je verhalen. En veel plezier als je toch ooit nog naar Noorwegen gaat. Ja, ik ga er vast nog een keer naartoe. Tuurlijk, je gaat vast nog veel mooiere plekken van de wereld zien. Dit was aflevering 34 van de Motorpodcast. Laat vooral even weten wat je ervan vindt van onze podcast. Dat kan via Instagram en via Facebook. We zijn te vinden onder de Motorpodcast. Je kunt ons ook gewoon een mailtje sturen. info@demotorpodcast.nl. Abonneer je, want dan zijn we er gewoon over 2 weken weer. Tot dan. De Motorpodcast. Gratis in je favoriete podcast-app. Deze aflevering werd mede mogelijk gemaakt door Motorkledingstore. De motorkledingstore voor elk type motorrijder. Met vestigingen in Capelle aan de IJssel, Breda, Vianen en Eindhoven.